als daar in. Er al gauw de fjouwer ben van Warrensteen. De huisjes lieds bin en de herten grut. Ja, daar kom ik bij en 80 word ik jong. De huisjes lieds bin en de harten grut. Ja, daar kom ik bij en 80 word ik jong. Leuk! Nou, super! Dat hebben we hier in ieder geval. Helemaal in Finland en naar Fries, jongen. Duits, Fries, Nederlands, Emmeloords. In ieder geval de vakantie, dus voor ons mem hebben we dat toen steeds maar weer die tekst. Oh, geweldig. Ja, hij moest dan, ik moest dan zeggen in het Fries, maar ja, we moesten natuurlijk wel de ritme zetten, moest hij dan nog Ja, in een de fjordke. Fries. Ja. Super. En mijn hart